Goeien en welkom bij het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. Ja, dus gast is de deputaire Sander de Rauwe. Maar hem zullen we het hebben over de langdurende kabinetsformatie. Het wordt lang. Wat zit dat voor Friesland? Het had heel wat voort in ierde, het formeren van het nieuwe kabinet Rutte. Al sinds maart wordt er praat, maar het lijkt erop dat VVD, CDA, D66 en ChristenUnie op zijn betietst eind december de zaken roen hebben. Kan Friesland zo'n lange periode van net regeren eens wel hebben? Worden zaken niet op het verlanglistje van de provincie staan, verbreding van de sluis van Kwameterzoon, aanpak van de krimp, zou net op de lange baan scout. Welkom Sander de Rauwe. Ja, het is 173 dagen na de Tweede Kamerverkiezingen op 15 maart. Het wordt wel heel lang net voordat het kabinet er is. Nou, het wordt tijd dat er een formateur gaat komen. Rutte is nu nog informateur. En ik snap ook wel, ik ben zelf ook op vakantie geweest. Iedereen komt nu terug en gaat gewoon aan het werk deze week. Dus ja, heel veel mensen gaan komende tijd wel denken, ja, kabinet, nou aan het werk. Kabinet, kom maar. Maar het wordt wel lang, snap je dat? Ja, ik snap dat wel. Kijk, je hebt sowieso te maken met 4 partijen. De vorige keer waren het 2 partijen. Die wisten ook, ja, we moeten het met elkaar doen. De VVD en de PvdA. Het is nu een dubbel aantal. En op zichzelf ben ik het wel eens met iedereen die zegt, beter 2 maanden langer formeren dan 2 jaar korter regeren. Maar de druk neemt nu wel wat toe. En er beginnen dus ook inderdaad wel wat dossiers nu te kriebelen. En dat moet geen acute jeuk gaan worden. Ja. Het is een kabinet van die 4 partijen die te nemen heeft. VVD, D66, CDA en de ChristenUnie. Maar een hele snelle meerderheid in de Tweede Kamer. Zitten, is dat eigenlijk net vierste smel? Nee, niet te. Want we hebben ook de afgelopen jaren wel gezien dat het soms ook wel een gedoogkabinet was. We hebben gezien dat de Kamerleden opstapten en dat het steeds smaller werd. Wat wel van belang is dat dit kabinet ervoor gaat zorgen dat er draagvlak komt in de samenleving. En ik zou zeggen, begin met de mede-overheden. Ga in gesprek nu al de komende tijd met provincies en gemeenten. Want je moet het in de samenleving wel voor elkaar zien te krijgen. Wat maakt ze dan, vind je dan? Majo bijvoorbeeld, als deputaire hier in Friesland? Nou, met mij hoeft ze niks te doen, maar met de provincies en de gemeenten die echt heel veel uitvoerend beleid straks voor hun kiezer gaan krijgen. Ja, beide overheden weten nog van niks. En mijn advies en mijn oproep aan het kabinet, aan de onderhandelaars zijn, ga nu ook de komende tijd, voordat je plannen presenteert, met de provincies en de gemeente om tafel, om te kijken, oké, wat betekenen plannen die zij nu voor ogen hebben? Zijn ze uitvoerbaar? En ja, als die provincies en gemeenten daarachter kunnen staan, of in ieder geval betrokken bij zijn, dan heb je al meer draagvlak dan die smalle meerderheid in de Tweede Kamer. Ja, we zijn al begin al wat zaken te kriebelen. Hè? Het dat direct maar te krijgen, dat je als provincie denkt van we moeten maar zaken los. En er is nog geen kabinet, dus het begint te kriebelen. Wat dan voor zaken? Ja, bijvoorbeeld de landbouw. We zijn natuurlijk een hele sterke en mooie landbouwprovincie. En er zijn veel agrarische ondernemers die willen weten, oké, wat gaat er nu precies gebeuren? Ik merk wel dat bij hen ook wel de druk toeneemt van, geef ons duidelijkheid. In het filmpje zagen we met Afsluitdijk, het verbreden van de sluizen. Een wens van de provincie waar we geld bij willen leggen. De Kamer heeft gezegd, oké, er is ruimte dat ook het Rijk mee gaat betalen. Maar dan moeten wel voor 1 oktober de plannen liggen. Nou zijn we goed in gesprek. Mijn collega Klaas Kielstra is goed in gesprek met het Rijk. Maar ja, het schuift allemaal wel op en die brug wordt er niet beter van. Ben je benauwd dat zo'n verbreding voor de sluis bij Kwameterzoon, dat die hier toch in gevaar komt? Nou, met partijen als een ChristenUnie, maar ook een CDA, heb je wel partijen nu aan tafel die gewoon meer oog voor de regio hebben. Het vorige kabinet had toch, vind ik, te weinig oog voor de regio. Dus ik verwacht dat partijen als deze echt wel deze onderwerpen heel scherp voor ogen hebben en ook echt zullen inbrengen. Maar ja, de VVD slacht van Mars erop. Dat is 4 waar de guste partij en die heeft er net zo vreselijk volle belang bij, liekt het. Nou, ik denk dat ze het echt wel willen, maar zij hebben toch meer vaak oog voor de Randstad. Ja. Natuurlijk ook terechte problemen. Ja, bloot het net zo, denk je dan? Nee, dat kan niet, want de VVD heeft toch fors verloren. ChristenUnie en CDA heeft gewonnen. Die heeft altijd gezegd, denk ook om die regio. Dus ik verwacht van deze partijen wel dat zij een kabinet maken wat meer oog heeft voor de regio dan het vorige kabinet. Ja, ik denk dus echt dat bierveldje wat je daar toen ik bracht in Den Haag, de zaken die erop stieren, dat de zaken weer omkomen in het regeerakkoord. Ja, wij hebben als provincie 3 prioriteiten. Het verbreden van de sluis, maar ook een nieuwe, schonere economie, de circulaire economie of de ombreng-economie. Maar ook de landbouw en landbouwminister. Dus we hebben wel ons lijstje neergelegd, wetsers. Nu nog heel vaak het hoger onderwijs en universiteit vanuit Den Haag. Wij zeggen, geef nou die regio's veel meer de ruimte om die economie te vergroenen, te verbeteren. Innovatie vindt niet alleen plaats vanuit Den Haag, maar ook vanuit de regio. Dus die wensen zijn wel heel goed bekend. Of ze erin komen, grote vraag. Maar het is ons in ieder geval gelukt om ze op de agenda te zetten. Als het gaat om dwarsmers, dan moet je wat in de spagaat zitten. Want je bent een Friese deputaire. Friesland wil graag dwarsmen worden. Ja. Maar je partij, het CDA, is eigenlijk een van de partijen die het alles zin had wat op dat net. Dat is door andere groepen. Ik heb het CDA dat zelf niet horen zeggen, maar het is mij heel duidelijk dat Vind je dat het CDA erin te bek zit?
Nee, helemaal net. Ik ga nou oor op de oortaal, dat maak ik wel natuurlijk. Maar nee, het is gewoon heel duidelijk dat het CDA landelijk zei. Wij willen eerst alle inzicht naar wat kunnen we doen, wat werkt het ek. Een vliegtax bij Gelieks werkt het net, dat weten we al. Dus ik had wel vernomen dat ze daarvan zeggen, ja, toch geen maatregel die symbolisch wel weer de maar in de praktijk niks doggen. Ik verwacht zich van dit kabinet echt wel ambities op het merk van circulaire economie. En het zou samen kunnen dat er een staatssecretaris of minister van circulaire economie komt. En dat zou voor Friesland heel goed wezen. Ja. Eventjes nog waarom naar de vorige commissaris van de Koning, mevrouw Leemhuis, die het op een eerste afspraak pleiten voor een ministerie van Landbouw, dus nou een staatssecretaris. Is die kans groot dat die er komt, dat zou voor Friesland belangrijk wezen? Nou, één ding weet ik zeker en ik verwacht ook dat de onderhandelende partijen daar meer aandacht voor hebben, is dat landbouw toch een belangrijke plaats in gaat nemen. Misschien in combinatie met voedselveiligheid, misschien in combinatie met circulaire economie, maar ons pleidooi, wat ook door veel meer provincies is overgenomen, door het hele Noorden is overgenomen, gaat denk ik wel zijn beslag krijgen in Den Haag. Het zou heel belangrijk zijn, omdat de landbouw te maken heeft met grote veranderingen, ook met grote uitdagingen. En die hoort echt wel in de top 5, vind ik, van een nieuw kabinet. Ja, meer partijen in een kabinet, jouw, in Stefan Twa, met het vorige kabinet, budget ik meer ministeries. Daar wordt het algemeen tocht, hè? Ja, dat zou best kunnen. En uiteindelijk is dat niet zo heel erg belangrijk. Het gaat om de inhoud en om mensen die gedreven zijn, ervaring hebben en ook draagvlak in de samenleving hebben. Dus daarom zeg ik ook, onderhandelende partijen, ga de komende tijd met provincie en gemeente om tafel. Want het draagvlak is eigenlijk wel heel erg van belang om de maatregelen ook echt uitgevoerd te krijgen. Je roept die partijen net op. Je hebt zelf goed contact met Buma. Hij moet in de kamer zitten. Ja. Hij of ze nou wel eens contact of hoe gaat het ook? Nou, eigenlijk vrij ontspannen, maar ook minder spannend dan het vaak lijkt. Ze zijn op dit moment heel druk aan het onderhandelen. Ook een Pieter Heerma met Friese roots zit aan tafel. Dus wat betreft die Friese geur en kleur hoef ik ze niet over te brengen. Die hebben ze wel. Maar de eerlijkheid gebied ook te zeggen, die mannen hebben het heel erg druk op dit moment in Den Haag. Het heeft totaal geen zin dat ik ze ga bellen. Nee? Of zij mij. Nee? En dat heeft ook niet plaatsgevonden. Nee. Eventjes nog even naar je eigen rol. Je bent deputaire hier in Friesland, maar je hebt natuurlijk hier niet in de kamer zitten. Ben je in beeld om in dat nieuwe eventuele kabinet een rol te spelen? Nee, verwacht ik niet. Ik heb hier mijn opdracht. Ik ben nu 2 jaar gedeputeerd. Ja. Ik heb ruim 8 jaar in de Kamer gezeten. Zou je het wollen? Wat de partij roept. Ja? Nee, ik zou het nou. net willen. Ik wil graag mijn klus hier meidje. Ik ben nu 2 jaar onder het werk voor Friesland. En ik wil graag voor jou en misschien wel 8 jaar. Dus ik denk net dat het nederig is. Ze hebben mij net nederig en ik ben net nederig. Ik had zelf echt net die ambitie. Toch ken je een soort Frieske CDA's. Zonder in Friesland ook geschikte CDA's wezen om een plak in het kabinet te krijgen. Staatssecretaris, minister. Nou, een geschikte is nou in Den Haag. Dat is Harry van der Molen. Die is Kamerlid. Dat wil hij waarschijnlijk blowen. Denk ik, daar is ik heel goed Het voor. zijn, ja. Ter koste zou het kennen, maar die had echt correct een nieuwe functie, dus ik weet het net. Wichtig is dat er Frieske onderwerpen in staan. En de lintjes hebben we wel mij Frieske Kamerleden. Ik bij de VVD met een Aukje de Vries in mijn oren. Ja, dat is wichtiger dan de poppetjes. Dat is wel aardig, maar net het belangrijkste. Nee. Wanneer komt het kabinet er, denk je? Nou, ik denk vrij gauw nou. Ze komen er, dat weet ik zeker. Het zal wel na je Prinsjesdag worden, dus de algemene bescorging zullen, denk ik, verpleegd worden. Die zullen nou net plak vinden, maar vrij gauw daarna, ik denk oktober, dan is er een nieuw kabinet. Ja. Optimistisch dus. Optimistisch en zei jij dat ook. De partij ken ik net oors meidje, want alternatieven binnen net. Ja, het zijn voor jou serieuze, gedegen partijen. Zo nog kennen vanzelf. Zo kennen, maar dat zou net goed wezen voor Friesland, net voor Nederland. En deze voor jou volwassen partijen kennen het en wat het waan. Helder. We wachten het al als het zo uitkomt, de Rauwe. Laten we eens even zien naar hoe is cartoonist Gerkhoff van Beek, naar Sander de Rauwe en de formatie Shut. Nou, wacht je wat er uit de veert komt, hè, uit het wetter. En nu vangen, hè? Ja. Sander de Rauwe, dank u wel voor jouw komst naar de studio. In het belang van Friesland hopen we zelf en willen we eigenlijk dat jullie beschikbaar houden van het politbureau. Ik blijf nog even. Hartstikke mooi praten tot al. Oké. Dit weer het politbureau. Nee, weekend weer vanzelfs weer op maandag. Bedankt voor het zien. Nog een mooie.